Goedenavond. Misschien moet iemand even de deur openzetten, want literatuurtenten doen het altijd heel goed als het regent. Misschien komen ze dan allemaal bij bosjes naar binnen. Goed, ik ga een paar gedichten voorlezen. De eerste heet Ik ontmoet Ali via de verpakking. In de supermarkt ben ik slachtoffer van producten met een robuuste verpakking. Ik koop het duurste en voel me eenvoudig. Ik wil mij geen misdadiger voelen. Dat je alles zomaar in je karretje kan flikkeren. Zo'n gluiperig karretje. Ik ontmoet Ali via de verpakking. Hij vangt tonijnen met een houten hengel omdat hij dat leuk vindt. Ik zie Ali voor me bij een kampvuur met zijn vrienden tegen de achtergrond van de Indische Oceaan. Ik laat Ali in mijn karretje zakken. Ik hoop dat niemand mij ziet. Ik hoop dat iedereen mij ziet. De verwarring wanneer een product tegen mij spreekt. De toegankelijke heroïek van een keurmerk. Oh, mijn eigen producten. Mijn verzet is hier keurig geregeld. Daar sta ik. Bij de kassa. Met mijn karretje. Ik ben een beetje in de war. Ik ben geen misdadiger. Ik wil een paar voorlezen uit de serie Polytheïstische Gezangen. Waarin ik eigenlijk in elk gedicht een andere god bedenk. Dat is een heel particulier geloof. En de eerste is de god van de echtheid. 'S Ochtends rol ik uit bed en breng een groet aan de god van de echtheid. Ik doe dit door met mijn handen mijn ogen open te trekken en te staren naar de lucht. Gisteren verscheen hij aan mij in de vorm van een ekster. Die verketterde vogel die altijd even groen-zwart glimt. Dat het een god was, wist ik omdat hij alleen was. Ik stem hem gunstig door nuttige arbeid te verzetten, die ik ook werkelijk graag doe. Verder, door een woonwijk lopen, met vrienden praten, luisteren naar mijn lichaam. Ik voel me vatsig en verstrikt in een onhaalbare wereld waarachter werelden zitten die ik niet mag zien. Maar hij zegt dat het goed is. Even kijken, de derde, de god van het geduld. De god van het geduld bevindt zich niet waar je hem zou verwachten. Op drukke pleinen en in winkelstraten kan ik hem soms zien. Vaak wordt hij omvergelopen. Mijn offers zijn mijn lege agendapunten. Hij leert mij luisteren naar verborgen machines, webcamvogels, schaduwpanden. Niet te kijken naar forenzen, de zombiewaakvlam in hun ogen. Zijn tempel is een grote witte ruimte met een stoeltje in het midden. Een stem zegt dat ik plaats mag nemen. Niemand weet waarvoor. Dat ik zo aan de beurt ben. Ik rustig een libelle mag pakken. De laatste uit deze serie, daarna nog één gedichtje. De god van de verbeelding zweeft boven in gebouwen als een dode componist. Uiteindelijk is het niet meer dan dit. Struikelen over documentjes. Ik pik het wit niet. Ik wilde het je vertellen, maar mijn dromen zijn amfibisch. Het is mijn plicht te blijven zoeken naar de badkuip met marmer, mijn plaats te vinden tussen de moleculen. Wanneer ik thuis kom, doet iedereen heel gewoontjes. Alsof ik nooit ben weg geweest. Ze gewend zijn geraakt aan mijn pogingen te ontsnappen. Nog één, kan dat nog? Ja. Oké. Ja, zonder titel. Kinderen op de wereld zetten die met messen spelen in een tuin vol autobanden. Scandinavische kinderen. Scandinavië bestaat niet, maar dat houd ik geheim. Ik trek door noordelijke oorden omdat ik daar overzicht heb. Wekenlang doe ik niets anders dan ademhalen en drinken. Ik werd verlokt door een mooi geluid in de auto, maar het is een poëzieloos landschap.
bomen. Overal bomen. Mensen weggestopt in grote huizen. Ik drink als een heel Billy en schrijf geen gedichten. Dank jullie wel. Alle plezier.